kinderopvangcentra moeten in allerijl alternatief vervoer regelen, nu een stins niet meer de openbare weg op mogen. Ook Hoera Kindercentra, die veel stins in het bezit heeft, loopt tegen dit probleem aan. Ik snap de reactie. Ik vraag me wel af, wat is nu de oplossing? En hoe gaan we nu zorgen dat de kinderen wel veilig vervoerd gaan worden? Want Hoera Kindercentra gebruikt ze veelvuldig. Ja, we hebben 6 stins in gebruik. Gelukkig hebben wij ze niet in dermate in gebruik dat we ze eigenlijk structureel heel veel nodig hebben. We hadden vooral de stint ook aangeschaft als activiteitending om leuk op een milieuvriendelijke manier met kinderen de wereld in te reizen, in dit geval in Pelemaas. We maken wel gebruik op enkele scholen waar we kinderen ophalen die naar Kinderdroom gaan en nu tijdelijk bij de Heuf zitten bij Bevo. Daar wordt er wel gebruik van gemaakt. Ook gaan we met kinderen uit de BSO naar de Bouwens toe, waarbij we kinderen voorbereiden op het VO en we al laten proeven wat we Bouwens doen. Dat gebeurde ook met de stint. Dat kunnen we nu oplossen met taxis, auto's. Ja, en ik ben zelf echt aan het kijken om nu snel een actie in te zetten om toch 1 of 2 nieuwe auto's aan te schaffen. Zodat we tijdelijk de stints, we hebben stopgezet en dat blijven we voorlopig ook doen. Gezien de commotie die er nu is. Ik vind het nu onverantwoord om met een stint te gaan rijden. En ik kan het goed niet uitleggen aan onze ouders, dus dat gaan we goed niet doen. We hebben ze gewoon echt permanent stilgezet. En ik ben natuurlijk heel benieuwd wat er straks in het onderzoek uitkomt. En wat dan de aanpassing gaat worden om het ding toch weer veilig te maken. Of zelfs helemaal niet. Het zou kunnen zijn dat de stint straks gewoon verboden wordt en dat die gewoon verdwijnt. Minister van Nieuwenhuizen besloot om de elektrische bakfietsen voor het kindervervoer voorlopig te verbieden op de openbare weg. De eerste voorlopige resultaten van de inspectie Leefomgeving en Transport naar aanleiding van het dodelijk ongeluk in Oss wijzen op potentiële veiligheidsrisico's. Ook al zou het nu uitkomen wat er daar gebeurd is en met een kleine aanpassing zou je hem weer kunnen gaan gebruiken, dan nog is het een heel besmet ding en zal altijd iedereen blijven terugdenken aan een verschrikkelijke ongeval in relatie met de stint. Dus ik vind het ook verschrikkelijk voor de ondernemer en zijn personeel. Natuurlijk is het minder belangrijk als het ongeluk, maar ja, dat moeten we ook realiseren. Daar werken ook mensen, die hebben ook een gezin. En we vervoeren, we hadden straks even heel snel geteld, 70.000 kinderen per dag. Als je 3500 stints hebt die in de ochtend 10 kinderen vervoeren, dan zijn het 35.000 kinderen per dag. En als ik na ga denken, hoe moet dat dan straks in het centrum van Amsterdam, als er allemaal draaiende dieselmotoren komen staan, taxibussen, overigens taxis die ook maar beschikbaar moeten zijn om een rit vaak van 1 of 2 kilometer te doen. Want dat merken wij gewoon, als wij een taxibedrijf bellen, uitzonderlijke dagen later, die hebben helemaal geen tijd om te komen. Nou, er zit nog iets anders bij in de nieuwe wetgeving. Ook een taxichauffeur moet ingeschreven staan in het persoonsregister kinderopvang. Dus dat betekent ook dat een taxibedrijf niet zomaar iedere taxichauffeur mag inzetten. Nou, dat betekent nogal wat. En u moet dus nu op zoek naar een andere manier? Ja, wij hebben gisteren al direct maandagavond alweer gebeld. Hier met de lokale autodealer die ik ken, gevraagd van kijk met me mee. En ik verwacht dat wij binnen enkele dagen gewoon wat eigen auto's gaan aanschaffen. Want we moeten iets. We hebben zelf al taxis lopen. Dat zijn natuurlijk de huidige busjes, de Hoera-busjes die ongetwijfeld zullen rondrijden. Ja, dat gaat nog steeds prima zo, dat blijven we ook doen. Maar nu moeten we ook nog naar een alternatief. En dat zullen waarschijnlijk personenauto's zijn waar 7 kinderen in kunnen. 6 kinderen dus met een volwassene, dus 6 kinderen. Want dat is de meest makkelijke manier om snel nu even het op te lossen. Ja, en wij moeten over een paar maanden, over een half jaar, hoe lang zal het zijn, dan maar nadenken, wat gaan we weer met die auto's doen als straks de stint toch weer inzetbaar is. En dan moeten wij intern de vraag stellen, willen we überhaupt nog met een stint gaan rijden? Want die vraag, dat antwoord heb ik nog niet. Daar gaan we echt goed over nadenken. En wij gaan niet hals over kop klakkeloos weer met een stint rijden. Dan moet er eerst een heel helder verhaal zijn. En het gaat om de veiligheid van kinderen en dat moet gewoon gegarandeerd zijn. In zoverre dat kan, want ik kan natuurlijk niks uitsluiten.